Ok, laat ons bidden. Heer, dankie wel ook vir die woord vandag. Dat u woord uitstuur, Heer, om u kinderen te segenen, te bemoedigen, ons te leren. En Heer, dis my ook my gebed dat volgens u woord, dat u woord vandag ook sy doel sal bereik in ons lewens. Dit is lewend, onvergankelijke saad en Heer, wij ontvangen dit vandag. In Jesus naam. Amen. Goed, volgende zondag zal Esther spreken en dan de laatste zondag zal Bart weer spreken. Dus geef die moed niet op. Het wordt beter. Oké, ons thema voor vandaag is hoe om financieel te oosten. Nou, wij gaan na de samenkomst. So, wij gaan niet op een minuut letten, maar genoeg tijd geven dat u kan iets drinken en zo. En daarna, diegenen die dat willen, zijn welkom om dan weer hier terug samen te komen voor een paar minuten en dan gaan we onze jaarverslag aan u voorleggen. Kan u zien wat onze inkomsten zijn en uitgaven in zover dat nog allemaal klopt. Hoe om financieel te oosten. Er zijn heel veel christenen die heel veel zaaien en weinig oosten. Sommigen zijn heel goede zaaiers, maar geen goede oosters. Weet je, een succes van een oost hangt ervan af. Niet alleen van ons zaad die wij zaaien, hoe dat wij zaaien, maar ook hoe om die oost binnen te halen. Dit maakt geen zin om te zaaien en dan die oost op die land te laten vergaan. Die oost moet ook met bekwaamheid binnengehaald worden. Oogsten gebeurt niet vanzelf. Iemand moet het binnenhalen. Iemand moet gaan oosten. En wanneer wij zaaien, kunnen wij niet maar wachten, alleen maar wachten van ja, ergens zal daar maar een oost komen. Wij hebben ook een rol die wij moeten spelen om die oost binnen te halen. In Markus 4 van vers 26 tot 29 vanuit dit boek. Het koninkrijk van God kan vergeleken worden met een boer die zijn land inzaaide. Na verloop van tijd kwam het zaad op. Het groeide vanzelf zonder dat de boer er iets aan deed. Eerst kwamen er jonge almpjes uit de grond, later kregen ze aren. Ten slotte kwamen er dikke, volle graankorrels in de aarde. In de aren, zodra het graan rijp was, nam de boer zijn sikkel en haalde de oogst binnen. Wie zaaide? De boer. Wie laat groeien? God. Die boer kan niet laten groeien, hè? Hij zaait, maar groei is niet van hem afhankelijk. Er zit een vermogen in die zaad om te kunnen groeien en die omstandigheden moeten ideaal zijn. Maar God laat groeien. Maar wie haalt die oogst binnen? Die boer. En oosten gebeurt niet vanzelf. Op een dag zal die boer moeten uitgaan en zijn oogst gaan binnenhalen. Nou, wij oosten met woorden van geloof. Dat is ons oogstmachine. Hoe dat wij die oogst binnenhalen. Woorden van geloof. Nou, hoe doen wij dat? Met onze woorden gaan wij vanuit onze harten spreken. Waarom doen wij dat? God heeft die wereld geschapen met woorden. Alle zieken waarvan wij lezen in die Bijbel, in de evangelie en handelingen, gebeurde met woorden. Er werd genezing uitgesproken. Vele van die wonderen kwamen er woorden van pas. Nou, hoe doen wij dat? Gewoon simpel. Zeg, Heer, ik heb gezaaid. Omdat ik voelde dat
dat u leidde my daartoe om dit te doen. Ek geloof my saad is op vrugbare aarde terechtgekomen. En nu dank ek u vir die oes. En in die naam van Jesus roep ek my oes binne. Mijn oes is in mijn bezit. Ik ontvang dit vandaag, ik heb het en ik prijs u daarvoor. En vanaf dat moment bidden wij niet meer voor die oes, vanaf dat moment prijzen wij die Heer voor die oes. Oosten is in ons bezit. Weet u, dat is een geloofsaak. Dat is een geloofsaak. Geloof werkt waar die omstandighede die tegenovergestelde zegt. Jezus sprak genezing uit waar iemand nog ziek was. Hij sprak leven uit over Lazarus terwijl hij nog dood was. Waar die omstandigheden negatief zijn, spreken wij woorden van geloof en we halen ons oos binnen. Wij moeten niet alleen goede saaiers zijn, maar ook goede oosters. Er worden veel kerken veel nadruk gelegd op die leren van saaien en oosten. En dan gaat het vooral over saaien. Hoe om te saaien, hoeveel om te saaien, wanneer om te saaien. Maar er wordt heel weinig gezegd over oosten. Wij kunnen niet alleen goede saaiers zijn en slechte oosters, onbekwame oosters, dan gaat die oost verloren gaan. En dan worden mensen later moedeloos, wanhopig, teleurgesteld. Ja, maar ik heb zoveel gezaaid en ik zie mijn oogst niet. Jij zegt ik moet zaaien en daar zal een oogst zijn. Wel, ik zie geen oogst. Waarom? Gewoon omdat je rotte ooster bent. Je moet het anders gaan aanpakken. En soms zaaien mensen, en omdat er niet onmiddellijk een oogst is, sturen ze die tractor daaroverheen. Ploegt die terug om. Ik zie niets. Ik ga maar weer zaaien. En als niet onmiddellijk een oogst, stuur die tractor binnen. Geen boer zal dat doen. Nee. En toch doen wij dat als christenen. Wij zien niet onmiddellijk een oogst en met onze woorden vernietigen wij die oogst. Ja, niemand gaat nog gaan lopen, dus mag ik voortdoen. Ik had gewoon gedacht, daar praten we over de jaarverslag, dan ga ik die gelegenheid aangrijpen. Niet vertellen om te geven, maar om te oosten. Nou, welke beginselen moeten wij toepassen om een goede ooster te zijn? Goede ooster te zijn, moeten wij aanleren. Dat gebeurt niet vanzelf. Dat is een leerproces. Wij moeten ons ook daarin gaan oefenen om dit te doen. Maar het eerste beginsel is, wij moeten zaad planten. Mensen verwachten soms een oogst terwijl ze niet gezaaid hebben. Dat is ook niet, dat maakt geen zin, hè. Dat is zoals een boer die op een land gaat en ja, waar is mijn oogst? Heb je gezaaid? Nee, ik heb niet gezaaid. Waarom niet? Jij dacht niet dat het zo werkt. Wel, dat werkt zo. In Genesis 8 vers 22 zegt hij, zolang de aarde blijft bestaan, zullen zaaitijd en oogsttijd, koude en warmte, winter en zomer, dag en nacht niet ophouden. Terwijl wij hier zijn, zullen wij, als we een oogst willen, moeten zaaien. En we hebben zoals gelezen Markus 4 vers 26 of 29, hij zegt Gods koninkrijk werkt zo. Met andere woorden, onder Gods beheer, waar hij regeert, dit werkt zo. Zaaien en oosten. Dat is deel van zijn manier van doen. Wij zaaien het woord. En wij oosten. Wij zaaien het evangelie. Mensen komen tot bekeren.
Wij saaien onze gebede, mense word geholpen. Het tweede beginsel is, wij moeten het zaad aan de aarde afstaan. In Johannes 12 vers 24, luister goed, dat zijn Jezus zijn woorden. Waarom? Ik zeg jullie, als een graankorrel niet in de aarde valt en sterft, blijft hij gewoon een enkele graankorrel. Maar als de korrel in de aarde sterft, levert dat een grote borstel. Ik kan een graankorrel in mijn hand hebben en na 10 jaar zal er nog niets gebeurd zijn. Maar als we die graankorrel gaan zaaien, gaan planten, dan kan die groeien en die kan een oogst voortbrengen. En volgend jaar kan ik 100 graankorrels hebben, of meer. Wie weet wat die potentieel is van een appel. Je kan een zaad van een appel gaan zaaien, of een stekje nemen en vermeerderen. En die boom kan honderden appels gaan dragen. En die kunnen ze gaan verspreiden. Volgend jaar kun je meer doen. Maar wij moeten het zaad aan de aarde afstaan. Je weet dat er is een tekst in Timotheus waar ik mezelf al veel vragen over gesteld heb. Maar Paulus zei tegen Timotheus, hy sê, leer degene die ryk zijn. Om niet trots te zijn op wat zij hebben, maar om dat wat ze hebben te delen met anderen. En ik dacht bij mezelf, nou vader, hoe doe je dat? Hoe leer je dat? Hoe leer je iemand die zeg maar die skatrijk is, zeg hey, die Heer wil eigenlijk dat je ook gaan zaaien. Ik denk, maar ik heb alles. Wel, dat is een ander woord die je nog niet hebt. Dat is een verschil te maken in anderen levens. En ik was nog altijd met die vraag. Had ik Paulus maar bij mij? Kon ik hem vragen, hoe doe je dat? Hoe ga je dat doen? Zonder om aanstoot te geven? Ja? Zonder om te zeggen, ja, je zit alleen maar op mijn geld. En dan komt er een ander tekst bij, waar Jezus zei, het is bijna onmogelijk voor een rijk in Gods koninkrijk te gaan. Niet helemaal onmogelijk, maar bijna onmogelijk. Het is alleen bij God mogelijk. En dat hield mij bezig. Nou waarom? Het besef ik, maar iemand die rijk is, of een bedrijf heeft, denkt anders. Alles wat die geeft, is die bedoeling om die bedrijf vooruit te helpen. Elke investering gaat om die bedrijf. Dat blijft binnen, hè. Ga niet naar buiten, dat blijft binnen. Die betaalt zo weinig mogelijk belasting. Het is geen geheim, hè. Die doen zo weinig afstand daarvan, dat moet binnen die bedrijf blijven. Terwijl in Gods koninkrijk moeten we juist afstand doen van zaad. Die moet in die aarde vallen. Die moet sterven, anders gaat hij geen vrucht voortbrengen. En dan heb je dat conflict. Nou, er zijn heel veel rijke mensen die heel veel doen in Gods koninkrijk. Er was vorige zaterdag, heb ik in Esther gekeken naar Bijbels Conley, een preek van hem over het gemeente van Filippi, Filippenzen. Toen Paulus voor het eerst daar het evangelie ging verkondigen, was het tegen een aantal vrouwen die ergens bij een rivier buiten die stad bijeenkwamen. En zij verkondigde het evangelie en een van die personen die daar was Lydia. En Lydia was een schatrijk vrouw. Zij
betref handel. En sy was die eerste gelowige hier in Europa die tot bekering kom. En sy was bereid om afstand te doen van haar saad. Sy is nog altyd reg, sy dryf nog altyd handel, en deur haar getuigenis versprei dit evangelie. Dit kreeg in so'n hele boost, ook naar andere stede, want sy was heel bekend geweest. En God gebruikte haar daarvoor. En dit word vandag gesien as so'n skarniermoment geweest in Europa. Die moment toen die vrou tot bekering kwam. Het is een heel interessant verhaal. Ek het nog nooit so na gekeken. Jy weet, toen we lees in die Bybel, op 'n bepaald moment was had een Paulus en sy metgesin begeerd om ergens naartoe te gaan, en hy verhinder die Heilige Gees. Jy dat herinner? En dan probeer sy iets anders, die Heilige Gees verhinder dat, en dan ging sy naar Filippi. En hier kwam Lydia tot bekeer, maar Lydia had besigheidsake, verbintenis in die stede waar Paulus nou origineel naartoe wilde gaan. En door haar bediening ging het evangelie naar haar. Maar sy had die kontakte. Sy had invloed, sy had inspraak die Paulus niet had. En dat was een heel grote zegen voor die verspreiding van het evangelie. Derde beginsel, wij moeten zaaien volgens wat wij willen oogsten. Wij moeten zaaien volgens wat wij willen oogsten. Welke oogst willen wij? Wil je liefde? Begin om liefde te zaaien. Wil je vrede? Begin om vrede te zaaien. Wil je bemoedigd worden? Begin om anderen te bemoedigen. Wil je, heb je geld nodig? Begin om geld te zaaien. Natuurlijk niet wild en wakker, hè. Wij luisteren naar God, naar zijn leiding, en wij gehoorzamen hem en niemand anders. Galaten 6 vers 7, houd jezelf niet voor de gek, want God laat zich ook niet voor de gek houden. Wat je zaait, zal jij ook oogsten. Als je geld zaait, zal je ook geld oogsten. Als je vriendschap zaait, zal je ook vriendschap oogsten. Als je toewijding, loyaliteit zaait, zal je dit ook oogsten. Vierde beginsel, wij bepalen zelf de grootte van onze oogst. In 2 Korintiërs 9 vers 6, daar zeg hij, onthoud dit goed. Wie niet veel geeft, zal ook niet veel ontvangen. Een boer die weinig zaait, zal maar weinig oogsten. Maar wie veel zaait, zal ook veel oogsten. Nou, dat is wat ze in Engels zeggen, no-brainer. Je hoeft niet bepaald slim te zijn om dat te begrijpen. Als een boer maar 10 zaden gaan zaaien, terwijl hij een heel hectare tot zijn beschikking heeft waar hij dit kan zaaien, hoeveel gaat hij oogsten? Wat 10 zaden kan voortbrengen. Hè? Zou je 1 miljoen zaden nemen en dan gaat die zaaien, gaat hij een veel grotere oogst binnenhalen. Het is eigenlijk, wanneer een vermogende boer met veel zaad, maar een klein deel gaan zaaien, spreekt het in het boekdeel over zijn bekwaamheid als boer. Hè. Ik denk hij zal elk jaar achteruit gaan. Als hij een overvloed van zaad heeft, gaan hij of dit deel daarvan verkopen, of hij gaat grond nog gaan bijhuren, land gaan bijhuren, zodat hij nog meer kan zaaien. So wij bepalen zelf de grootte van onze oogst. Paulus zegt daar, wie niet veel geeft, zal niet veel ontvangen. Verwacht niet een grote oogst.
vraag is, hoeveel heb ek oor wanneer ek gesaai het? God kyk nie of jy het 5 euro, 10 euro, 15, nie, hy kyk na ons vermoë. Jesus stond by die skatkist, dan kwam 'n weduwee, en sy gaf 1 muntstukkie. Jesus sê, jy het meer gegeven dan die ryke die heel veel gegeven het. Hy kyk nou wat sy oor het. 5de beginsel, wij moeten het zaad in goede aarde zaaien. Mattheüs 13 vers 8 zegt, de rest van het zaad viel in goede grond en gaf een rijke oogst, wel 30, 60 en 100 keer zoveel als er was gezaaid. Nou wat is goede aarde? Is daar waar die Heer in jou hart werkt om te geven, om te zaaien. Je hebt die bediening een goede naam. Hoe gaan ze met de mensen om? Zijn er goede resultaten? Maar boven alles is dit wat God in mijn hart werkt om te geven. Je weet, België is anders dan andere landen. Op geestelijk gebied. Zuid-Afrikanen zijn anders dan Hollanders. Als je het nog niet weet, ik vertel het u vandaag. Weet, bij Hollanders werkt het zo, gaan vertel zo'n tranenverhaal. Hoe moeilijk ze dat hebben en hoe zwaar dat is en de squishy en al die tegenstand, al dat en dan geven zij. Ze hebben compassie met die mensen. In Zuid-Afrika niet. Als jij wil dat zij jou gaan steunen, moet je ten eerste komen met getallen. Dat is zo succesvol en zoveel komen tot bekeren en zo groot is ons gebouw en zoveel mensen bereiken wij, gaan ze misschien nadenken om te geven. Dat is een heel andere mindset. Dat is waar, hè, Chantelie? Ja. Ze een paar jaar daar zelf geboord. Zij denken heel anders over die dingen. So, wat beïnvloed dan een saaien is een cultuur. Hoe ze opgegroeid zijn. En ergens op je achtergrond is God. Misschien heeft hij iets te zeggen, misschien niet. Terwijl als gelovigen moet ons eerste vraag zijn, wat zegt de Heer? Hoeveel moeten wij geven en dan moeten wij geven? Weet je, als het niet voor God was, waar ik en Israël lang niet meer geweest. We hebben veel beloften gehad van steun toen wij naar België kwamen. Wij mochten hier ook geen werk doen. Deel van ons verblijfsvoorwaarden. Alle geld moest uit Zuid-Afrika komen en in Zuid-Afrika wachten ze op resultaten. En hier ga je niet resultaten tonen binnen de eerste zoveel jaar misschien. Vooral niet een gemeentewerk. Dat heeft zijn tijd nodig. Dus heel rap stonden wij bijna in. Maar we hadden 1 persoon die zijn rug niet op ons keerde, dat was God. Hij vond altijd een manier om geld bij ons te krijgen om ons te steunen. Zelfs al vroegen we daar niet om. Hij is een vader. En hij weet wat wij nodig hebben. So, het is belangrijk om aan die Heer te vragen. En tot vandaag is het een van de grootste wonderen waarom hebben sommige mensen ons nog altijd gesteund. Zelfs al zagen ze geen resultaten. Waarom? Van toegewijde christenen zijn er tot vandaag gezegend. Sommige van hen zijn al vertrokken naar de Heer toe. En toch deden zij dat. Want ze horen bij God. En eigenlijk heb ik zo'n begeerd dat ik zou willen vertellen, wat gebeurt er vandaag, wat die impact is van onze gemeente. Ik zou willen vertellen over Pakistan, waar we 19 gemeenten hebben.
ons gemeente. So dat 19 voorgangers die onder ons gesag staan. Sy sê ons is 'n moedergemeente. En sy ben 'n biskop nu aan die hoof van die kerk daar. Ja, so gaat het. As iemand soveel kerk onder sit, dan is die 'n biskop, hè. Regelmatig bel die biskop my op. Dan doen hy verslag aan my. En vraag raad aan my. Sê, is het goed as ek dit so doen? En ons gemeente, dis 'n groepie. Dis wat God in en deur ons heen kan doen. Maar het gaat niet om hoeveel wij zijn, of hoe sterk wij zijn, of hoe rijk wij zijn. Vraag is, horen wij Gods stem en zijn wij gehoorzaam? Hij laat groeien en hij zorgt voor een grote oogst, die wij moeten binnenhalen. Punt nummer 5, wij moeten een zaad in goede aarde zaaien, dat heb ik al gezegd. Hè? Nummer 6, er is altijd een tijdsverloop tussen zaaitijd en oogsttijd. Markus 4 vers 26 tot 27. Het koninkrijk van God kan vergeleken worden met een boer die zijn land inzaaide. Na verloop van tijd kwam het zaad op. Wanneer wij zaaien, wanneer wij geven, omdat wij door de Heer geleid was om dat te doen, dan is er een tijdsverloop. En op een dag is die oogst daar. Je weet, toen wij vorig jaar, toen Esther tegen mij zei, wij moeten dit jaar nog naar Zuid-Afrika, sy moet haar ouders terugzien. Er is een dringendheid, sy weet dit moet. Ja, sy zijn nou al bejaard. En toen ging ik naar de Heer. Ik zei, Heer, oké, wij hebben dit niet op dit moment, maar ik heb zaad. En ik wil een oogst. Als het vliegtuigticketen die betaald moeten worden, we moeten een auto huren, we moeten voor een maand daar kunnen overleven. Aan wie moet ik, waar moet ik die zaad zijn? En God toonde mij, en ik heb, het was maar een kleine zaad, maar het is zoals een mosterdzaad. Je kan een groot boom voorbrengen. Dat is wat ik had. God vraagt niet van ons wat we niet hebben. Wat hebben wij? Moses had maar een staf in zijn hand en God zei oké. Nou, dan gebruik je die staf en God deed wonderen. Door Moses zijn staf. Omdat hij gehoorzaam was en ik heb gezaaid en maanden ging voorbij. En in die maanden was ik bezig om mijn zaad te verzorgen. Okay, dank u Heer, ik heb gezaaid en gehoorzaamheid aan u, ik prijs uw naam voor mijn oogst. Door geloof ontvang ik mijn oogst, ik noem dat mijn oogst, dat is van mij. Door het geloof heb ik dit in mijn bezit. Ik prijs u Heer voor mijn oogst. Wij gaan een fijne vakantie hebben, alles gaan betaald zijn, dat is mijn oogst. En op een dag was die oogst daar. En God zegende ons. En toen wij vertrokken met vakantie, waren die vliegtuigticketen betaald vanuit mijn oogst. Ons vakantie was betaald vanuit ons oogst. Die auto was gehuurd vanuit ons oogst. We hadden niet nodig om 1 cent te lenen of te stelen, of af te rokkelen. Nee, we konden betalen vanuit ons oogst. Maar er was een moment waar ik afscheid moest nemen van die zaad. Goede aarde zaaien. Van Heer, waar wil u? U weet waar die goede aarde is. Je hebt gezaaid. Alleen die persoon wist het. Ik heb ook gezegd waar ik het zaad. Ik zei, dat is voor ons vakantie. Ik sprak het uit. Ik zegen die zaad. Ik neem met vreugde afscheid van die zaad. Want ik zie mijn oogst. En mijn geest ziet mijn oogst. Ik zie mijzelf daar lekker in Zuid-Afrika met een double thick milkshake.
Daar kennen jullie niets van. Chantal zal Charles wel weten. Dat is een milkshake. Dat is die koning van milkshakes. Die drink je niet, die eet je met een lepel. Misschien weet Bart dit nog. Dat zijn hele lekkere dingen, zou ik zeggen. Ja. Als je daar zit met een dubbeltje, dan weet je niet, ben ik thuis. Alles klopt. Zo er is een tijdsverloop. Dat wil niet zeggen dat God niet aan het werken is. Dat wil niet zeggen dat die zaad niet aan het groeien is. Dat er geen oogst komt. Nee, het is normaal. Er is een tijdsverloop. Maar op een dag is die oogst daar. Ik moest denken aan de Heer Jezus, die tegen zijn discipelen zei, die velden is wat van die oogst. Bid dat die Vader arbeiders zal uitsturen in zijn oogst. Dat is een enorme oogst. Wanneer zei Jezus dit? Toen ze nog daar met een groepje waren. Niemand was nog uitgestuurd geweest. Niemand heeft nog een oogst gezien. Maar Jezus zei, er is een oogst. En ik ga jullie uitsturen in die oogst. En inderdaad, op Pinksterdag durfde Petrus recht te staan. Ik denk ook met bibberende benen misschien. Ze deden vervolgen, maar hij begon te preken en 3000 kwamen tot bekering. Plots is die oogst daar. En ze gingen uit en in heel die wereld, bekende wereld van toen, gingen het evangelie verkondigen. Massa's mensen kwamen tot bekering. Die oogst was daar. Het was niet omdat zij dit niet zagen, dat het niet was. Hè? Toen Jezus dat tegen hen zei, ik denk dat dacht en zei, ja, wat raakt hij nu kwijt? Nee, er is een oogst. Er is een oogst voor u. Waar denk u dat God het vandaan haalt? In 2 Korintiërs 9 spreek je daarvan, God geeft zaad aan de zaaier. Waar haal hij dit vandaan? Er is geen tekort in zijn koninkrijk. Hij heeft zaad die hij ons kan geven. Zie je met Esther gebeurd. Zij zat in een samenkomst en ze had een begeerte, zei ik wil graag zaaien. Maar ik heb niets. De Heer wil je aan mij zaad geven. Volgende moment voelde zij iemand die achter haar zat proberen aandacht te trekken, dit iets in haar hand. En ze pakte dat vast en ze keek en dat was €20. Hè? En onmiddellijk kwam er een lijstje. Dat kan ik daarmee doen, dat kan ik daarmee kopen en zo kan ik mezelf verwennen. En die Heilige Geest zei tegen haar, dit is niet je oogst. Je vroeg om zaad. Ik geef zaad aan de zaaier. Jij bent een zaaier. En zij vroeg, oké Heer, dat is mijn zaad, waar moet ik het gaan zaaien? Heer toe naar iemand anders. In die samenkomst, een paar rijen verder, zit op een andere plaats. En ze ging naar die persoon, zaaide die zaad. En die persoon zei, dank God, ik heb het zo nodig gehad op dit moment. Ik weet niet waar dit vandaan zou. Maar de Heer wist, hij zocht gewoon een zaaier. En daarna stuurde de Heer die oogst. Er is een verschil tussen die oogst en die zaad. Zaad wordt gezaaid, oogst wordt binnengehaald. Oeps. Ik weet net dat we een nieuwe papier nodig had. Punt nummer 7, verzorg de zaad terwijl je op de oogst wacht. Hoe doen wij dat? Met onze geloofswoorden. Wanneer omstandigheden negatief zijn en alles werkt tegen, wat zeggen wij? Mijn zaad is gezaaid. Het is een goedaardige zaad. Het is aan het groeien. Mijn oogst is onderweg. Door het geloof geniet ik al van mijn oogst. Wanneer we ons zaad niet verzorgen, dan zeggen wij, dit helpt niets. Die vogels heeft mijn zaad opgepikt. Hier zal niets van komen. Maar dan eindelijk gebeuren, wij sturen die tractor in die land, wij ploegen niet terug op. Dan komt er geen oogst.
hebben wij met onze woorden onze oogst vernietigd. Punt nummer 8, saai volgens Gods leiding en niet volgens omstandighede. In Prediker 11 vers 4 sê hy, iemand die steeds op de wind let, sal nooit saai. Iemand die steeds op de wolken let, of het niet gaat regenen, sal nooit maai. Iemand, met andere woorden, die altijd maar op omstandighede letten en niet naar God luistert, sal niet saaien en sal niet oogsten. Alles wat zo'n persoon kan binnenbrengen, sal die self moet doen. Met breins, met werken, met al die tricks. Maak nie uit. Maar is een groot verskil wanneer wij saaien onder leiding van God, en dat hy die oogst geef, dat is een heel verskil. Dat is iets wat wij nooit weer zullen vergeten. Dan weten wij, God werkt echt. En hy zegent, en hy geeft een oogst. Punt nummer 9, een deel van de oogst is bedoeld om weer te saaien. Deel van die oogst is bedoeld om weer te saaien. Anders is er geen saad, hè. God, dat is 2 Korintiërs 9 vers 10 tot 11, God die de boer saad geeft om te saaien. So God geeft sommige saad om te saaien. Het is niet alles om op te eten. Het is slecht nieuws voor die tieners, hè. En ons brood om te eten sal hy steeds meer saad en steeds grotere oogsten gee. So iemand saai saad, er komt een oogst, sê, oké, nu kan ek meer gaan saaien, komt er een grotere oogst, oké, nu kan ek nog meer, komt nog een grotere oogst. Dit is hoe in Gods koninkryk werk. Dan kunt u van die overvloed steeds meer uitdelen. Ja, hy geeft zoveel dat u altijd veel kunt weggeven. En wanneer we u gif brengen aan hen die tekort hebben, zullen zij God danken en prijzen voor uw hulp. Zo werkt Gods koninkryk my so gehad, dit doen my soveel deugd, dan krijg ik bericht vanuit Pakistan, zeggen zij die weeskinderen. Dank aan God voor jullie. Zij bidden voor jullie. Zij zijn zo dankbaar. Dan kijk hier, het is die moeite waard. Het is die moeite waard. Het is deel van ons worst. Het is deel daarvan. De worst wordt nog veel groter. Op een dag gaan die kinderen aan anderen vertellen, dat is hoe God daar was voor ons. Toen wij niets meer hadden. Geen hoop, geen dromen, geen toekomst. Wat God voorzien voor ons door die mensen. En anderen gaan bemoedigd worden, anderen gaan een geloof in de Heer gaan stellen. Die oogst wordt groter en groter. So, een deel van die oogst is bedoeld om weer te saaien. Punt nummer 10. Een deel van de oogst is voor onze eigen behoefte bedoeld. In 1 Korintiërs 9 vers 7. Hebt u wel eens gehoord van een soldaat die zijn eigen soldij moet betalen? Of van een wijnbouwer die zijn eigen druiven niet mag eten? Of van een herder die de melk van zijn eigen vee niet mag drinken? Een deel van die oogst is voor onze eigen behoefte bedoeld. We halen daar een deel zaad uit, maar is ook een deel waarvan wij mogen genieten. Ik heb geen probleem, en dat is Gods wil ook, wanneer iemand gezegend is en die kan een nieuwe auto gaan kopen. Het is gezaaid, daar is die woord, geniet ervan. Of een woning, of een elektrisch fiets. Of kan sy gesin met vakantie nemen, dat is deel van die oogst. Dat is bedoeld om ook van te genieten. Punt nummer 11, dat is ons laatste. God geeft de oogst
dus eert hem daarom. 1 Korintiërs 3 vers 6. Ek heb het geloof in u geplant, dat is in die woorde van Paulus. Ek heb het geloof in u geplant, Apollos heeft het verder verzorgd, maar alleen God kon het laten groeien. Alleen God kon het laten groeien. Alleen hy kan een oorst tot wasdom brengen. Dus wanneer God ons zegent, laat ons hem die eer gee. Weet, toen die Heer ons so segene met dat vakansie, en was ek veel aanbidding. Sê, goed Heer, wat moeten wij alles hiermee? Het is te veel om self alles te gebruiken. God het ons met overvloed gesê. En ek denk, oké, wat wil u? En die Heer het ons de 3 verskillende koppels ons hart geleg, ek wil dat jullie hen segen. Christene, een koppel is een voorgangers echtpaar, die had voor 3 maanden geen salaris gehad toen. En ek vroeg hier, oké, hoeveel moeten wij? En ek met Esther overlegd, en oké, dit is wat wij gaan doen. En weet u, sy waren so gesegend. Uit die veld, sy verwagte en hier zijn sendelingen. En weet hoe het in die kerk gaat, een sendeling moet arm zijn, hè? Moet een bedelaar zijn. Hier komen sendelingen zijn een zegen voor ons. En dat deed zoveel deugd. Ik zaaide dit en Esther was erbij. En ik zei, dank u Heer. Dat is mijn zaad. Dank u voor die oogst. Ik zaai dit voor een moment waar die oogst nodig gaan zijn. En nu nog, ik dank God, dat is oorsttijd. Dat is oorsttijd. Want die zaad is een jaar. Ik heb daarvan afstand gedaan. Was onder leiding van de Heilige Geest geweest. En nu dank ik God voor mijn oogst. 1 Korintiërs 3 vers 6 zegt, ik heb het geloof in u geplant. Apollos heeft het verzorgd, maar alleen God kon het laten groeien. Misschien gaat het met ons heel goed op dit moment financieel. Misschien heeft u meer dan genoeg. Dan wil ik u vragen, neem een moment om God te danken. Zeg, Heer, u bent voor mij goed. U gaf mij die kracht om te werken. U gaf me dat promotie. U gaf dat doorbraak, wat ook al. Ik eer u vandaag. Ja, ik heb hard gewerkt en ik heb mij ingezet, maar Heer, u legt uw hand daarop en u zegent het. Misschien bent u iemand die voortdurend die oogst vernietigd heeft. Het is een goed moment om tot bekering te komen. Zeg, Heer, vergeef me. Ik wist niet wat ik deed. Vergeef het me, Heer. En Heer, nu kom ik en ik spreek leven over mijn zaad. Ik spreek groei over mijn zaad. Ik dank u voor mijn oogst. Dank u, Heer, u helpt mij om geduldig te wachten op mijn oogst. Maar door het geloof neem ik dit nu al ontvangst. Of misschien worstelt u met iets wat God tegen u zei, dat is zaad. Ik wil dat je die zaad gaat zaaien. En u dacht, ja, Heer, maar ik kan ook dat doen, ik kan naar de McDonald's gaan, en ik kan naar Disneyland gaan, en ik kan een nieuw ring kopen voor mijn vrouw, of voor lekker reukwater voor mijn man, die heeft het nodig. Misschien is dat die moment, om dat stap van gehoorzaamheid te nemen. Zeg, oké, Heer. Oké, Heer. Ik weet, u gaat niet opgeven, dus ik ga dit zaaien. Maar ik ga het blijmoedig zaaien. En ik ben nog niet gereed, dus Heer, maar werk eens in mijn hart. Dat ik het met vreugde kan doen. Zodat daar zegen op is. Dat die wormen die niet gaat opeten. Ik ga het met blijmoedigheid doen. En wanneer die moment daar is,
Wees God gehoorsaam en jy sal so verbaas zijn om te sien wat God doen. Of miskien is iemand vandag die sê, ek begryp hier helemaal niets van. Maar Heer, as dit U wil is, werk in my hart. Maak dit ook vir my duidelik, dat ek ook so in U koninkryk kan lewe en beweeg en geniet van die voordele van U koninkryk. En ek wil het gewoon 'n moment of twee gelegenheid gee, daar waar jy sit, gewoon in die hart, in stilte. Praat met God over deze saak. Iedereen kan saad hê. Want hy sê, God geef saad aan die saaier. Ek heb al een bepaald moment tegen die sê, Heer, ek ben 'n saaier. Dank U dat U my saad gee. En dan gee God saad. Dank U, Vader. Vader, ek bid vandag vir elke persoon die hier is, andere die YouTube na deze boodskap gaan kijken. En ek bid Heer dat sy zullen ervaren hoe dat U self trouw bewys, Heer. U bent een betrouwbare God, een betrouwbare Vader, een liefdevolle Vader. Heer, dat ieder een van ons bereid sal is om ons harte open te doen en U toe te laten. Om door die Heilige Gees ons te leiden, Heer. En ons deel te maak van die werking van U koninkryk. Die beginsel van saaien en oorste. Heer, sodat wij ook een impak kan hê en kan deelneem aan die verspreiding van U koninkryk, die koms van U koninkryk. Er zijn nog soveel mense die moeten horen van Jesus. Nog soveel mense die gelegenheid moeten krijgen om ook te reageren op die uitnodiging van Jesus om naar hem toe te komen. Dank U daarvoor, Heer, dat U ons uitgekozen hebt om deel te hebben aan U manier van mense bereiken door die verspreiding van het evangelie. Dat wij ook financieel daartoe mogen bijdragen, Vader. En dank U daarvoor. Heer, ook in ons gemeente, waar er soveel bemoediging is naar elkaar toe, soveel steun. Dank U dat wij daar deel aan mogen hebben, Vader. In Jesus' naam. Heer, ek spreek vandag zegen over die financiën van elk persoon hier. Ek spreek doorbraak, ek spreek groei, vermeerdering, nieuwe ideeën, promotie. Ook het financiën van ons gemeente. Dank U dat U zegen daarop is, Vader. In Jesus' naam. Amen.